Hey allemaal, Hallo. leuk dat jullie weer kijken. Wij hebben een nieuwtje te brengen. Althans een nieuwtje. Het is voor ons al vrij oud nieuws, maar voor jullie, voor degenen die het nog niet weten, is dit een nieuwtje. Ja. Wij zijn weer bezig met de planning van een vakantie. Dus vandaar die deze... planning is al gebeurd. Die planning is al zo goed als rond. Maar vandaar deze trip announcement. Ja. En ik denk dat je toch onze kleren wel kunt zien waar we naartoe gaan. Wat we gaan doen. Het wordt een beetje een dubbel ding. Inderdaad, het is een dubbel doel eigenlijk. We gaan voor Sam's verjaardag En onze huwelijksreis. onze huwelijksreis gaan wij Nou, voor hoeveel dagen eigenlijk? 21 dagen denk ik. zoiets. Sowieso 14 dagen naar Orlando. Orlando, World. Disney World. Maar niet alleen Disney World gaan we doen dit jaar. We gaan Nee. ook naar SeaWorld. We gaan naar Busch Gardens. Ja. En dan zal je denken, wat is er allemaal te beleven? Kijk de volgende filmpjes even. Dan gaan we dat allemaal zien. Zeker. Wat gaan we nog meer doen? We gaan op Disney Cruise. Eindelijk. Serieus? Ja, 3 keer een scheepsrecht. Eindelijk gaat het Bij mijn gebeuren. 50ste verjaardag. Ja, zeker. We gaan met de Disney Fantasy gaan we een 5 nachten durende West Bahamian Cruise. Ja. En dan beginnen we op Nassau. We gaan... Nee. Port Canaveral. Je vertrekt naar Port Canaveral. Canaveral. Dat is waar. Dan gaan we naar Nassau. Ja. Als het goed is, als ik het zo goed in mijn hoofd heb zitten. Zeedag. Dan hebben we een... Nee, dan gaan we volgens mij gelijk naar Lighthouse Point. Oh ja, dat kan. En dan een zeedag. En dan Castaway Cay. Castaway Cay, het privé-eiland van Disney. En dan weer terug naar Port Canaveral. En dan zit het er weer op. Ja, maar dan zijn we wel 21 dagen weg geweest. Ja. We vertrekken vanaf Brussel. Vliegen we heel even naar Amsterdam. We hebben een hele korte vlucht met KLM deze keer. Ja. Naar Amsterdam. Weliswaar maar een half uurtje. Want als we eenmaal in Amsterdam zijn, stappen we over op Delta. En die brengt ons Rechtstreeks. één rechte weg. Nou ja, rechte weg. Rechte luchtbrug. Brengt hij ons naar Orlando. Dus we gaan gewoon lekker soort van rechtstreeks voor ons gevoel naar Orlando. Ja. Als we daar eenmaal aankomen, dan kunnen we door naar de autoverhuur. Want wij hebben 2 weken geleden Op de ongeveer. vakantiebeurs in Utrecht hebben we onze auto gehuurd. Ja, bij Sunny Cars. Echt top. Lekker 20% korting gehad. Helemaal goed. Nee, 5% Jawel. beurskorting en 5%. 10%. In totaal 10% Oh, korting. totaal 10%. Ja. Klopt. Oeps. Maar dat is altijd meegenomen. Dat is wel heel fijn. En dan slapen wij via Booking.com. Want ik vond alles in Disney World rond die tijd. Het is springbreak. Dus dat is echt knijtertje duur. Dus wij slapen lekker buiten het resort. Op een 10 minuten rijden ongeveer. Voor nog geen €600. 2 weken lang in een hotelletje. Ziet er helemaal prima uit. De West Palm Beach Resort. Volgens mij. Zag er wel goed uit. Ik zal eventjes wat fotootjes hier laten zien. En ja, wat gaan we dan doen? Nou ja, zoals gezegd, SeaWorld. We hadden een mooie deal bij Attraction Tickets. Ja. Voor Black Friday hadden ze 2 weken Disney World. Met de prijs van 14 dagen voor 7 dagen. Ja. En 2 weken SeaWorld, Busch Gardens en Aquatica. Dat is het waterpark van die groep. Ik weet niet of we daarheen gaan, maar We het zullen kan. zien, we hebben tijd. Voor de prijs van 3 dagen. Dus dat was een hele mooie Black Friday deal. Plus, bij de Busch Gardens en bij SeaWorld
hebben we alle eerste dagen dat we binnenkomen ook nog het pakket van het eten Ja. en drinken. Ja, Dus gratis we eten hebben en drinken de eten hele en dag. drinken in een dag. Dus dat is wel Ja. fijn. Dus we kunnen sowieso al 3 dagen van ons budget afschrappen. En gewoon lekker in SeaWorld en Busch Gardens Dus wat eten. je wilt zeggen, weer 3 dagen extra geld voor Disney. Hij kent Ken het hem al een al. beetje. Nou, en dan als we dat dus allemaal hebben gedaan, gaan we ook nog eens eten bij Space 220 in Epcot. Ja, we Daar hebben we een reservering voor kunnen bemachtigen. Die is heel moeilijk te krijgen, dus daar zijn we best wel blij mee. En die zit hoog. Ja, die zit heel hoog, ja. Maar dat Moedertje. gaan jullie wel in de vlog zien. Oh. Nou, dat is al een plus. Dat is echt superleuk. En het is nog niet helemaal rond. Maar ons waarschijnlijk gewoon ook met de manatees van zwemmen. Ja, en Crystal River. Ja. Dat is heel leuk, denk ik. Ik ben nog nooit ergens anders Is geweest, wel behalve fijn. Kennedy Space Center en Disney World. Dus ja, weer een nieuwe ervaring. Ik zeg altijd, als we door Oceaan over gaan, Gaan we niet alleen naar Disney. voilà, ik wil ook een beetje Amerika zien. En die feeling moet hij ook krijgen. Maar de vorige vakanties in Californië heeft hij die wel gevoeld. Dus hij weet wel dat er Ja. wel meer is dan Ja. alleen Disney. En, Zeker de weten, wereld. zeker weten. Maar dus om terug te komen op de cruise, waar we dan uiteindelijk op meneer zijn verjaardag opstappen. Die hebben we op 15 maart vorig jaar al geboekt. Dus wij zitten al heel erg in de enthousiasme en de voorbereidingen. Tussendoor zijn er nog 2 vakanties naar Zakynthos geweest, zoals jullie hebben gezien. Die hebben ons ook heel goed gedaan. Heel goed. Dus een keer wat anders als de oceaan over. Gewoon puur relaxen. Dat wordt deze vakantie wel anders, ben ik bang. Ja, dus Oh. die... Er komt wel relaxen tussen allen. Ja. Ik temper hem wel een beetje. Tuurlijk wel. En weet je wat het is? Als we in Disney lopen, dan zijn we alles kwijt. Ja. Dan loop je gewoon 10 dagen door dat park. Om en nabij de 10 dagen door dat park. En je vergeet alles. Maakt niet uit Alles. hoe moe je bent. Nee, hem niet. Lekker dan. Heeft hij net pas ja gezegd op trouwen. Nou wil hij man weer vergeten. Mooi verhaal. Maar we hebben dus voor de cruise, omdat we zoveel konden besparen op een Disney World hotel. Want dat verschil was gewoon bijna €3000. Ja. Voor 2 weken Disney World betaal je dus bij Disney zelf in Spring Break. Betaal je om en nabij de €3500 voor z'n 2 jaar. Ja, Er zitten dan wel de tickets bij, dus dat zit er wel ingebakken. Maar nu hebben we dus nog geen €600 voor het hotel en €1000 voor de tickets. Dus dat is Ja. toch wel een €1500 winst. Dus daarmee hebben we ook beslist dat we gewoon een auto huren voor 2 weken. Ook dat. En we hebben in plaats van een inside room op de cruise, wat wij eigenlijk wilden doen, hebben een veranda room geboekt. Ja, dus we hebben ons eigen balkonnetje op de 9e verdieping. Ja. En ja, wat wil ik nog meer zeggen? Ja. Nou, we hebben geboekt via, hoe heet het ook weer? Dreamfinder Travel van Vel en Sue. En daar krijg je dus ook onboard credit bij als je via hun een cruise boekt. Ideaal. Dat is wel heel erg lekker. Nou konden wij dus 60 dagen van tevoren konden wij dingen gaan boeken voor de cruise. En dat hebben we gedaan. We hebben een romance package. Echt, dat staat dan al klaar voor je als je op de kamer komt aan boord van de cruise. Daar zitten 2 badjassen bij en een fles alcoholvrije drank, wijn. Want anders kreeg je champagne en daar houden we allebei niet van. Niet zo lekker. Dus dan maar alcoholvrij. Als het dan niet lekker is, kunnen we het door de gootsteen gieten. Want het ging ons onder badjas. Nee, opdrinken zullen. Je gaat geen geld weggooien hier, hè? Dat is al duur Nee, genoeg. dat was Ah. duur genoeg, ja. Nee, van. En dan hebben we ook nog een reservering voor Palo. Dat is een restaurant aan boord van de cruise. Dat zit niet in het pakket. Maar dat is een exclusief restaurant waar je dus ook op chic moet. En daar kan ik heel graag hebben daar. Ik Kan ben heel lekker benieuwd. zijn. Ja, dit is nou mijn 5e cruise. Ja. Dus jawel, dat gaat goed komen. Dat denk ik ook wel. Hij gaat ook niet meer anders willen. Dat zullen we nog wel eens zien. En het mooie van het hele ding is, ik ben nog net op tijd om een Je silver Burger- status. cruises met een status te behouden. Dus gelukkig. Ja, dus we mogen eerder alles boeken.
We mogen eerder inchecken, omdat die Silver Status is. Waarschijnlijk na deze cruise word je dan Gold, hè? Ja. Alles nog veel eerder. En omdat we eerder mogen inchecken, kunnen we ook gewoon bij tijds klaar gaan zitten om 6 uur 's morgens. Maar goed, dan is onze wekker voor het werk toch al afgegaan. Voor de Royal Gathering te boeken. Aan boord van het schip. Moet je gaan werken? Ja, ik moet helaas nog gaan werken, ja. Dat moet op een of andere manier betaald worden, hè? Nee, maar je zegt op de cruise voor 6 uur. Nee, Ja, voor het cruise boeken. Voor het boeken. Oh, voor het boeken. Oh. Want dat is om 6 uur 's morgens, 12 uur 's avonds Amerikaanse tijd. Ja. Dus daar moeten we wel rekening mee houden. Maar die gaat er zeker komen, want dan kunnen we lekker op de foto met Belle en Ariel, Cinderella, Ja. waarschijnlijk Tiana. En dan kunnen we in ons trouwpak. En we hebben het fotopakket ook nog genomen. Ja. Dus alle foto's die we gaan... Was die vergeten, maar dat heb ik gewoon geboekt. Want ik denk, weet je, onze eerste cruise, die foto's wil ik gewoon hebben. En dan kan ik wel met mijn telefoon foto's gaan maken, maar dat is lang niet zo mooi. Dus die hebben we ook geboekt. Ja. Jongen, wat een hoop. Ja. Huh? Nou, dat was dus tot zover onze plannen voor Onze onze vakantie in maart. Komt nou heel dichtbij. Het komt heel dichtbij. 7 weken. En dan zitten we nou Vandaag- in de luchthaven. Vandaag Of zijn we al precies vertrokken? 7 weken. Hoe laat is het? Het is nu momenteel 11:40, dus dan zitten we nog op Schiphol tussen de vluchten in, want we hebben 3,5 uur overstaptijd. Terug trouwens is dat maar 50 minuten op JFK Airport, dus ik ben benieuwd of dat we het vliegtuig gaan redden. We zien het wel, anders verkopen ze het niet als het niet gaat. Nee. Maar dus alle vluchten, in ieder geval met Delta. Dus dat is wat luxer als United, wat we eigenlijk gewend zijn. We hebben Delta nog niet gedaan, maar Thomas en Joe vonden dat helemaal geweldig. Ja. Dus We we zullen gaan zien. het zien. Ja? En nou het ideale op die vlucht is dat het een vliegtuig is met 2-4-2 Ja. setting. Ja. Zo, Dus je hebt gewoon Ideaal. lekker 2 stoeltjes. Je hoeft niet over iemand heen te kruipen als je... even naar het toilet moet. Of precies. even op de benen strekken. Moet ik alleen over zijn benen kruipen, maar dat vindt hij niet erg. Nee, dat komt wel goed. Ik sta wel op. Maar wie zegt dat jij aan het raampje mag? Dat heb ik Jij gisteren zit de zelf, afgelopen... dat heb ik gisteren zelf gezegd. Dan heb jij gezegd van, nou ja, dan moet ik gewoon over mij aan kruipen. en niet over afgelopen iemand 3 anders. vakanties, 2 keer Zakynthos en 1 keer Californië, heeft meneer heen en terug aan het raampje gezeten. Vind ik Nee, niet heel erg, want niet meestal als waar. hij dan naar de wc gaat, dan schuif ik door. Voilà, dat bedoel ik maar. Hij is wel aan het raam gaan zitten als ik van het toilet terugkwam. Dus... Ja. En daarbij die van Zakynthos terug voor vliegen, moesten de vrouw de handen aan vasthouden. Ja, die was zo bang. Ja, dat was een arm vrouwtje. En dan laat ik liever hem doen. Ja, precies. En van LA trouwens ook toen ik terugvlogen Met was, San dat Francisco. meisje. Ja. Dat meisje was ook hartstikke bang. Gelukkig ben ik totaal niet bang in een vliegtuig. Hoe hoog was jouw hartslag als wij van naar Zakynthos vlogen? Kijk deze foto. En ik zit gewoon heel relaxed. Ja, ik weet niet. Ik blijf dat houden. Ondanks dat ik al zo vaak gevlogen heb, ik blijf het eng vinden. Ik weet ook niet wat ik er eng aan vind. Want als je eenmaal in de lucht zit, heb ik zoiets van ja, je kan niet meer terug. Dus je moet wel. Ook al heb je turbulentie, ook al heb je whatever in de lucht. Het is het veiligste vervoersmiddel van de hele wereld. Ja, alleen dat schudden vind ik zo jammer. Dat vind ik echt niet leuk. Voor de rest, prima. We gaan lekker samen filmpjes kijken aan boord. Je moet maar gewoon denken over dat je over een kassei wegrijdt met een auto. Ja, een hobbelweg voor de Nederlanders onder ons. Ik denk dat de Nederlanders wel kasseien kennen, hè? Kinderkoppies. Kinderkoppen. Juist. Maar dat was hem dus, onze travel announcement. We hebben alles behandeld, geloof ik. Ik denk het wel. Ja. Dus jullie gaan ons weer zien als wij ons... nee, Maar nou weer. wij gaan nog een hotel boeken van tevoren. Oh ja. En we slapen althans op de luchthaven, bij de luchthaven. Nou, op de luchthaven zal niet zo fijn zijn als die vliegtuigen altijd Ik heb een mailtje gestuurd naar een hotel, want wij gaan natuurlijk 21 dagen. En al die hotels bieden slapen en parkeren aan, maar voor maximaal 15 dagen. Dus ik heb even een mailtje gestuurd of dat ook langer kan. En anders dan boeken we een hotel en boeken we de parkeerplaats gewoon bij de luchthaven. Dus dat komt ook wel goed. Ja. Want anders moeten we 's morgens om 4 uur in de auto stappen. En dan zijn we kapot als we aankomen in Orlando. Daar hebben we niet zoveel zin in. Dus Je kunt toch 8 uur slapen op dat vliegtuig?
Die slaapt op een vliegtuig, die is niet goed. Dat gaat hem niet worden hoor, want ik hoor alles los zitten aan zo'n vliegtuig. Dus ik kan ze zo aanwijzen welke schroefje ze aan moeten draaien. Maar goed, misschien als ik mijn oorkap opzet en mijn maskertje voor mijn ogen doe, dat het wel werkt. Dat het goed is, krijgen we dat bij Delta. Ja, we zullen zien. Dus bij deze, bedankt voor het kijken. En vind je het leuk? Even liken. En zeker volgen, dus subscriben. Even op het comment knopje drukken. Even een comment achterlaten. Vinden we heel leuk. Reageren we ook altijd op. Ja? Jazeker, dat doe ik altijd. Netjes. Hij zit er niet op, dat doe ik. En even op het belletje drukken. Ding dong. Dan krijg je gewoon weer netjes een melding als er we weer een nieuwe hebben. een filmpje opkomt. Dus we gaan jullie in maart zien. Voor jullie waarschijnlijk april, want we zijn pas in april terug. En ja, wij hebben er in ieder geval zin in. We hopen jullie ook. We zien jullie dan. Doei. Doei.